Dit is Sexy Friesland. Wij binnen alle keren Friesk. Nou ja, behalve tijden. Wij binnen benijd. Wat maakt het Friesland nou echt sexy? Jim bepalen wat wij testen. Hey Mark, Ja, hoe moet ik zeer? waar hast het om? Nou, toen stuurt ik hemelval in kaas. Ja jongens, ik ben naar al die reacties op Facebook, hoe de Frieske taal, al heel erg nieuwsgierig hoe het zit met versieren in het Friesk. Ja. Nou, wat probeer je dat weer eveningszin? Ik wil wel weten wat werkt, dat bloek forever alone. Ja, Hansje, zie je dat het er zijn minuut van Greta? Kies mijn Frieske openingszin. Ik echt een fijn versieren? We ben Joet op de NHL in Lauwert. Nou, liep het mij de perfecte locatie om echt een lekkere vent voor onze Greetje te zien. Maar Wat Hansje, net zo het wel een beetje moeilijk, maatje. Heb jij Oké. een mooie reden en flop? Zit er 3 eveningszin in? Oh, En dan moet je natuurlijk. zien welke het beste werkt. Mooi, ik een foto van die nemen. Dan weet Sinterklaas precies wat hij me jaken. Mooi, ik een foto van die motie. Ja, dat mag zeker. Echt? Ja. Dan weet ik precies wat ik van Sinterklaas kan vragen. Oké, komt-ie. Ik zie jullie wel verschijnen op pakjesavond, hè? Mag ik wel even een foto met een motie? Hoezo? Nou, wat denkst? Kan ik die op Sinterklaas vragen? Is dat krijg wat? Doe maar even. Zoek ik wel een foto met een mooi motie? Dan weet ik precies wat ik van Sinterklaas kan vragen. Oké. Nou, hoi. Ik ben benieuwd wat Evening Sint 2 inhoudt. Hey, ik ben mijn telefoonnummer kwijt. Maar ik die van die. Ik heb een licht probleempje. Niet probleem. Ik ben mijn telefoonnummer kwijt. Oké, Zoek misschien die van die maar. wel een heel leuke eveningszin. Hè? Ja, viest. Dank je. Nou, dus kom maar op. Ik ben mijn telefoonnummer kwijt. Dus ik denk, zoek misschien die van die maar. Ja? Zoek misschien die van die maar. Nou Greta, ik heb er echt heel erg iets van gekregen. Maar ik heb pinnummers voor die scoort. Dus ik ben benieuwd wat de laatste openingszin is. Die is zeer. Dus uit de hemel vallen kaamst. Wat is er? Dus uit de hemel vallen kaamst. Wat is dit voor leuks? Ja, Nou, bedankt. Maar, ja. Nee, het is even een openingszin. Ik denk misschien werkt het die. Voor die. Nou ja, het valt uit. Hier ben de openingszin weer. Ik moet zeggen, het is vrij pittig, maar ik heb een nummer gescoord. Ik zou zeggen, ga vooral maar eens op de foto. Dat is hartstikke leuk. Vreeg je hun nummer, maar laat de rest gewoon zitten. Ik denk, als het ook gewoon niet zelf blijft, dan komt er vanzelf een leuke kerel. Dankjewel. Dat is dan ook een leuk idee, Fruus. Kom naar de Facebookpagina Waar Wit, just dat Nijweek op televisie. Tot dan!